Hey, ik ben Jolien en ik sta hier op de première van het nieuwste stuk van Uitgezonderd Theater, Slissen en César. Ik ben een zeer grote fan van Slissen en César, dus ik ga met een zeer kritisch oog kijken vandaag. Het is een monument van een stuk, met monumenten van acteurs bij. Kan toch niet mislopen, hè? Ik verwacht gewoon een zeer aangename middag waarin wij ons gaan kunnen ontspannen eigenlijk. Weet je, ga je het? Nee, we doen vrouwen het dan. Ja, dus eigenlijk denk je heel volksvermaak met een eigen tijdse twist die ongetwijfeld zijn die krits er wel aan zal gegeven hebben. Dat is meneer Slis natuurlijk. Enchanté. Madame. Oh, het is toch een schoon appartement, hè, meneer Slis. Hoe noemen ze de twee belangrijkste slagen van de pingpong? De ping en de pong. Nee, ja. Ik heb heel hard genoten, ja, heel hard gelachen en ik vond het bij momenten ook ontroerend. Fantastisch, ik heb me heel goed geamuseerd. Eigen tijd, speels en plezant, voilà. Het was zalig, heerlijke nostalgie. Ja, Ware Borgmans en Sven hebben ons niet ontgoocheld, ze waren geweldig. Genieten, een hele middag genieten, lachen en genieten. Formidabel, echt waar, geweldig. Het is echt een vinkje op mijn bucketlist geweest. Mensen moeten zeker komen kijken voor de gezelligheid, voor de herkenning, voor de spanning van het stuk en voor het pruikje van Sven de Ridder. En voor een lach en een traan en de geweldige prestatie van Mark. Mensen moeten komen kijken, want het is een nostalgisch verhaal. Het is heel puur. Ik vond het heel vermakelijk, lachen, af en toe zelfs ontroerend. Het publiek werd ook in de voorstelling betrokken, dat hadden we niet verwacht. Het was heel leuk. De mensen die het ooit hebben gezien moeten zeker terugkomen, omdat het toch wel wat vernieuwing is. Mensen die het nog nooit hebben gezien moeten terugkomen, omdat het een van de beste Vlaamse toneelstukken van het volkstoneel is ooit geschreven. En dat er schitterende vertolkingen zijn van zowel Ware Borgmans, maar vooral van Sven de Ridder, wat voor mij een van de topacteurs in Vlaanderen is. Ik zag een meisje van 10 jaar. En heb jij ook gehuild bij die laatste scène? Voor jong en oud, lach en een traan, echt komen kijken.